Het festival vindt plak in de havenstad Gijon, de grootste stad in Asturië. Justjes boeten de stad luidt een enorm cultureel complex. Laboral Ciudad de la Cultura, de culturele stad, dat lied internationaal plak vindt. De zangmuzikanten van Ildal binnen er heel kleer voor. We move on to the seventh performance. Representing Frisia, we welcome the group Ildau with their song Fire. Ja, het ging heel goed. Ja, dat vond ik wel. Ja, I agree. En die jongens? Heerlijk publiek. Echt wel. En een Friese vlag. Ja. The winner of the public. De publieksprijs gaat naar de band uit Asturië. Asturiana Mining Company. Zij spelen een thuiswedstrijd. Duidelijk zichtbaar ook toch een actiegroep in de zeel die het aandacht vreegt voor de positie van het Asturisch, dat net de status had van de oren Spaanse minderheidstalen, het Baskisch en het Catalaans. Die het optreden in het skoft van de Asturische rockband Die Zebra giet de zeel dan ook vol slime uit haar dak. Dat brekt dan ook de spanning voor de einduitslag van de vakjury. Ladies and gentlemen, the winner of Asturias 2012 Dit International is Leeuwen. Leeuwen Stefan is binnen in Noord-Wales, maar verhuizen naar Bretagne en zongt nou in het Bretons. Ik ken me in dit geval wel achter, ik sta er wel achter het oordeel van de jury. Ze had er echt wond, vind ik. Ja. Direct van dat we hierheen rond zijn, week van, wat maken die punten nu we hebben zelf zetten en het gewoon super goed. Dus we zitten hier echt te stralen en maar die band, het is één groot feest, dus echt super leuk.